Welkom bij Pillemaas TV. De jaarlijkse Peter Winnen Classic fietstocht in IJsselstein mag zich verheugen in toenemende belangstelling. Behalve de routes voor tourwielrenners waren dit jaar ook twee gezinstochten voor recreatieve deelnemers uitgezet. Ieder jaar worden een aantal toertochten van 75, 115 en 140 kilometer uitgezet voor vele honderden toerrijders. De Peter Winnen Classic begint dan ook een begrip te worden onder de deelnemers die vaak van heinde en verre naar IJsselstein komen. Zo, jullie gaan ook een route rijden? Ja, we gaan het wel wagen. Het is even kijken wat we gaan tegenkomen. Ik heb geen idee. Waar kom je vandaan? Nijmegen. Speciaal voor de Peter Winnen Classic hier naartoe gekomen? Ja, zeker. Dan moeten we een mooi tochtje maken. En ik ken het gebied nog niet, dus ik ben wel benieuwd wat we gaan tegenkomen. Welke lengte ga je fietsen? 115 is het plan. Dat is genoeg voor vandaag. Neem je extra water mee? Twee flesjes en dan onderweg bijvullen. Dat moet mij lukken. Dus, Dat extra water is nodig, want de temperatuur zou deze zaterdag nog oplopen naar 32 graden in de schaduw. Toch hebben die hoge temperaturen volgens de organisatie niet veel invloed op het aantal deelnemers aan de toertocht. Nou, ik verwacht van niet, want er zijn al veel deelnemers zijn er weg en die zijn ook weer rond de middag zijn ze alweer terug. Dus we zitten momenteel al op ruim 300 inschrijvingen of mensen die al vertrokken zijn. Dus het gaat eigenlijk heel goed. Een van de rijders die deelnamen aan de toertocht was natuurlijk oud-wielrenner Peter Winnen zelf. Die toch wel vereerd is dat zijn naam aan deze toertocht is verbonden, maar er heel bescheiden op reageert. Ja, dat is altijd geweldig. He, dan schijnt die naam toch nog te leven. Het is al zo lang geleden allemaal. He. Ja, maar je gaat zelf nou meedoen. Welke lengte fiets je nou? Ik fiets 75. Dat vind ik op mijn leeftijd wel mooi. Anders dan de naam Peter Winnen Classic doet vermoeden, is het de tourwielerclub IJsselstein die de tocht organiseert. Nou, de tourclub is erbij betrokken doordat Peter Winnen geboren is hier in IJsselstein. En dat er mensen van buiten die Peter heel goed kenden, vonden dat er iets moest gaan gebeuren met de naam Peter Winnen. Die zo'n ontiegelijke held was in het wielrengebeuren. Maar de uitbreiding van het evenement met twee gezinstochten betekent dat de IJsselsteinse tourwielerclub het niet meer allemaal alleen kan doen. Er zijn nu bij betrokken de serviceclubs, alle serviceclubs uit Venray zijn erbij betrokken. En een deel van de opbrengsten gaan naar het goede doel. En het goede doel is kindervakantiewerk in Venray. Het verbinden van een goed doel aan deelname is voor velen een extra stimulans om mee te doen. Ook Peter Winnen is het daarmee eens. Als we sportief en met de hobby ook nog mooi geld bij elkaar kunnen fietsen, dan is het helemaal prachtig. De Peter Winnen Classic, wat is het voor een soort toertocht? Het is een tocht, het is geen wedstrijd, het is een tocht die gaat over een mooi parcours. En rustig parcours, kleine wegen, we proberen vooral de landbouwwegen op te zoeken. We proberen een mooi traject te kiezen om te fietsen, landschappelijk mooi. Is dat ieder jaar anders? Ieder jaar gaat het ongeveer naar hetzelfde einddoel, de hellingen van Sonsbeek. En met de rest, we willen wel eens wisselen. U gaat ook een stukje fietsen? Ik ga een beetje fietsen, ja. Ja. Waar komt u vandaan? Van Baaksem. Baaksem, bij Roermond, tussen Weer en Roermond. Extra met de fiets hier naartoe gekomen? Nee, met de auto. Welke tocht gaat u nou fietsen? 75. Een extra belasting dit hete weer? Dat weet ik niet, moeten we nog afwachten. Maar ik heb toch liever warm als dat het koud is. Dat vind ik prettig op fietsen dan. Ja. Houdt de spieren soepel? Ja, van zover dat die nog soepel kunnen zijn. Wat is dat nou? Nog niet gestart en al een kapotte band? Het begint wat verkeerd vandaag, ja. Het is een lekker band, dus maar meteen plakken, hopen dat het de enige lekker band van de dag is. Ja, nu staan de eerste mensen met een platte band al hier achter mij, maar rijden er ook bezemwagens over de routes? Er rijden een viertal bezemwagens over de routes. En die mensen die hebben wat spullen bij zich om wat te repareren, een band te kunnen vervangen, een binnenband te kunnen vervangen, iets dergelijks. Ja. Welke route gaat u fietsen? Nou, ik vat de familieroute. Ik moet er onmiddellijk thuis zijn, dus ik moet me even snel even aanmelden. En dan lukt het wel. En dit weer, dat nodig u uiteraard uit. Ja, u doet het op geen wielrenfiets, maar op een gewone fiets. Waarom? Nou, dat heeft de reden. Ik ben zeg maar een beetje geblesseerd. En doe ik een beetje rustig aan deze keer. Mevrouw, u gaat al vroeg starten. Waarom? Nou, het belangrijkste is vanwege het warme weer. Het wordt alleen maar warmer, dus je kunt beter op tijd beginnen. Heb je extra maatregelen genomen? Nee, eigenlijk niet. Wel, ja, voldoende water, drinken. En Tamara, jij bent het fietsen gewend?
Niet echt, maar wel andere sporten. Dus dat komt wel goed. Je fietst ook de langere route? Ja, 44 kilometer, ja. Waarom doet u nou mee aan deze tocht? Voor de gezelligheid. U doet niet mee om het goede doel te steunen? Nee, ik fiets graag. En ik denk als je hier een fietstocht mee kunt fietsen, vind ik het gewoon lekker. Nou, omdat mijn zus mij opbelde, want ik woon in Deurne. Van, ik ga niet mee fietsen, want haar man zit hier mee in de organisatie. Daarom. Ik doe graag fietsen, dus... U wilt gewoon weg zijn, thuis? Ja, af en toe wel, ja. De recreatieve fietstochten van 22 en 44 kilometer hadden twee startplaatsen. Op het Lovingplein in IJsselstein en in Venray bij de Peertstal aan de Kempweg. En er waren twee rustplaatsen, één in Merselo en één in Veulen. Wij fietsen de 22 kilometer. Meer zat er niet in vandaag? Nou ja, we hebben kinderen bij ons, dus dan is het wel genoeg. We verheugen ons op IJsselstein eigenlijk. Daar moet ook heel wat los zijn. Waarom doet u precies mee? Wij houden van fietsen. We houden allemaal van fietsen. En we hebben wel vaker gehoord van de Peter Winnen-tocht. En nu wordt het allemaal gesponsord. En voor het goede doel natuurlijk. Hebt u nou extra maatregelen genomen met dit hete weer? Ja, we hebben extra water meegenomen. Vooral voor de kinderen. En een waterzak. En we hebben zonnebrand bij. We hebben echt aan alles gedacht. Zo, en nu ga je weer vertrekken? Ja. Waar ga je nou naartoe? Naar IJsselstein. En daar is het einde van de tocht? Ja. En daarna moet je nog helemaal terug naar huis fietsen? Ja. Maar dat is niet erg. Jij fiets graag? Ja. Jij bent heel moe, of niet? Ja. Hoeveel kilometer heb je nou al gefietst, denk je? Weet ik niet. Welke route volg je? Van 22 kilometer. Maar dan moet je nog even volhouden, hè? Ja. Gaat dat lukken? Ja. Bedankt voor het kijken en graag tot dinsdag bij Pelemaas TV.